Hartelijk welkom in deze dienst, ook zij die met ons verbonden zijn via de livestream. De bloemen uit de kerk gaan als bemoediging en groet van de gemeente naar Tine Glazema Doornenspleet in Alverstraten. Aanstaande dinsdag is de gemeenteavond. De jaarrekening en de begroting kunt u tot en met dinsdag 5 uur inzien bij Oone S. Anema en Ottoline van der Zee. Wilt u vooraf even contact met hen opnemen? De telefoonnummers staan in de drieklank. Na de dienst zingen we in verband met dodenherdenking en bevrijdingsdag het Wilhelmus. De diaconiecollecte is bestemd voor de noodhulp in Oekraïne en de tweede collecte is bestemd voor de kerk. Sieboud Akkerman is de organist, lector is Evert Bruinsma en onze voorganger dominee van der Heijden uit Zetsbier. Ons intogslied is lied 139 versen 1 en 2. We zingen dit indien mogelijk staande. En dan wensen we u een gezegende dienst. Wij beginnen deze dienst met een ogenblik van stil gebed. En we spreken ook vanmorgen uit dat onze hulp is in de naam van de Heer, de eeuwige, de schepper van hemel en aarde. Hij die trouw is, die trouw blijft tot in eeuwigheid en die nooit zal loslaten ons mensen het werk van zijn handen. Genade, barmhartigheid en vrede van God onze Vader, van Jezus Christus, de opgestane Heer, in de gemeenschap met de Heilige Geest. Amen. Laten we bidden. Eeuwige God, Vader in de hemel, u die in uw Zoon Jezus Christus dicht bij ons bent gekomen. Hij die uit de hemel is neergedaald en mens is geworden zoals wij en die heeft geleefd zoals u het ook had bedoeld. Die de weg is gegaan van de dienende liefde tot aan het kruis, ja zelfs tot in de dood. Maar die is ook opgestaan en die nu leeft aan uw rechterhand. Vader in de hemel,
Wilt u ook ons leren om te leven in zijn voetsporen. Inspireer ook ons om te luisteren naar de woorden die hij ons heeft meegegeven. En leer ons om te worden zoals hij. Open onze harten voor die grote liefde en zijn barmhartigheid. Hij die in zijn liefde en barmhartigheid ons allen heeft willen verlossen van de weg van de duisternis. Maak ons aandachtig, zodat we beseffen dat alleen dankzij zijn grote liefde ons leven ook mag staan in het perspectief van uw koninkrijk. Dat we mogen weten en geloven dat we allen dankzij Jezus Christus, onze Heer en Heiland, mogen uitzien naar het rijk van liefde, vrede, recht en gerechtigheid. Amen. Als leefregel lees ik vanmorgen aan u voor uit de eerste brief van Johannes, hoofdstuk 4, vers 7 tot 17. En daarna zingen we met elkaar lied 868, vers 1 en 5. 868, vers 1 en 5. Geliefde broeders en zusters, laten we elkaar lief hebben, want de liefde komt uit God voort. Ieder die lief heeft, is uit God geboren en kent God. Wie niet lief heeft, kent God niet, want God is liefde. En hierin is de liefde van God aan ons geopenbaard. God heeft zijn enige Zoon in de wereld gezonden, opdat we door hem zouden leven. Het wezenlijke van de liefde is niet dat wij God hebben lief gehad, maar dat hij ons heeft lief gehad en zijn Zoon heeft gezonden om verzoening te brengen voor onze zonden. Geliefde broeders en zusters, als God ons zo heeft lief gehad, moeten ook wij elkaar lief hebben. Niemand heeft God ooit gezien, maar als we elkaar lief hebben, blijft God in ons en is zijn liefde in ons ten volle werkelijkheid geworden. Dat we in hem blijven en hij in ons, weten we doordat hij ons heeft laten delen in zijn geest. En we hebben zelf gezien, waarvan we nu getuigen, dat de Vader zijn Zoon gezonden heeft als redder van de wereld. Als iemand belijdt dat Jezus de Zoon van God is, blijft God in hem en blijft hij in God. Wij hebben Gods liefde die in ons is, leren kennen en vertrouwen daarop. God is liefde. Wie in de liefde blijft, blijft in God en God blijft in hem.
we willen nu overgaan tot de dienst van het woord. Voordat we de Bijbel gaan openen om daaruit te lezen en daaruit ook te willen leren, willen we de vragen om de leiding van Gods Heilige Geest. Laten we bidden. God onze Vader, wij geloven dat u bij ons wilt zijn en dat u ons ook hoort. En daarom bidden wij tot u, kom met uw Heilige Geest, uw geest van liefde en wijsheid in ons midden. Help ons om te luisteren naar uw woord dat ons vertelt van het geheim van uw liefde voor ons. Deel met ons het geheim van uw vergevende liefde en uw barmhartigheid waarvan Jezus Christus ons heeft verteld. Vervul onze harten met uw goddelijke wijsheid en geef dat ook onze harten vervuld zullen zijn van liefde en barmhartigheid. Zodat wij uw naam ook zullen loven en prijzen door elkaar lief te hebben en barmhartig te zijn zoals u. Leer ons om te leven zoals Jezus Christus het ons heeft voorgeleefd. Amen. Hoor dan nu het woord van de Heer uit Psalm 139, vers 1 tot en met 11. Voor de koorleider van David een psalm. Heer, u kent mij, u doorgrondt mij. U weet het als ik zit of sta. U doorziet van verre mijn gedachten. Ga ik op weg of rust ik uit? U merkt het op. Met al mijn wegen bent u vertrouwd. Geen woord ligt op mijn tong, of u, Heer, kent het ten volle. U omsluit mij van achteren en van voren. U legt uw hand op mij. Wonderlijk, zoals u mij kent. Het gaat mijn begrip te boven. Hoe zou ik aan uw aandacht ontsnappen? Hoe aan uw blikken ontkomen? Kom ik naar de hemel, u tref ik daar aan. Lag ik neer in het dodenrijk, u bent daar. Al verhief ik mij op de vleugels van de dageraad, al ging ik wonen voorbij de verste zee, ook daar zou uw hand mij leiden, zou uw rechterhand mij vasthouden. Al zei ik, laat het duister mij opslokken, het licht om mij heen veranderen in nacht. We zingen lied 791, vers 1, 2 en 3.
woord van de Heer uit Johannes 21, vers 1 tot en met 18. Hierna verscheen Jezus weer aan de leerlingen, nu bij het meer van Tiberias. Dat gebeurde als volgt. Bij het meer waren Simon Petrus en Thomas, Nathanael uit Cana in Galilea, de zonen van Zebedeus en nog 2 andere leerlingen. Simon Petrus zei, ik ga vissen. Wij gaan met je mee, zeiden de anderen. Ze stapten in de boot, maar de hele nacht vingen ze niets. Toen het al ochtend werd, stond Jezus op de oever, maar de leerlingen wisten niet dat het Jezus was. Hij riep, hebben jullie iets te eten, jongens? Nee, antwoordden ze. Gooi het net uit aan de rechterkant van het schip, riep Jezus. Dan lukt het wel. Ze wierpen het net uit en er zat zoveel vis in dat ze het niet omhoog konden trekken. De leerling van wie Jezus veel hield, zei tegen Petrus, het is de Heer. Zodra Simon Petrus dat hoorde, deed hij zijn bovenkleed aan, want hij was nauwelijks gekleed en sprong in het water. De andere leerlingen kwamen met de boot en sleepten het net vol vis achter zich aan. Ze waren niet ver van de oever, ongeveer 200 el. Toen ze aan land kwamen, zagen ze een vuurtje met vis erop en brood. Jezus zei, breng ook wat van de vis die jullie daarnet gevangen hebben. Simon Petrus ging weer aan boord en trok het net aan land. Hij zat vol grote vissen, wel geteld 153 en toch scheurde het net niet. Jezus zei tegen hen, kom iets eten. Geen van de leerlingen durfde hem te vragen wie hij was. Ze begrepen dat het de Heer was. Jezus nam het brood en gaf hun ervan. En hij gaf ook de vis. Dit was al de 3e keer dat Jezus aan de leerlingen verscheen, nadat hij uit de dood was opgestaan. Toen ze gegeten hadden, sprak Jezus Simon Petrus aan. Simon, zoon van Johannes, heb jij mij lief, meer dan de anderen hier? Petrus antwoordde, ja, Heer, u weet dat ik van u houd. Hij zei, wijd mijn lammeren. Nog eens vroeg hij, Simon, zoon van Johannes, heb je me lief? Hij antwoordde, ja, Heer, u weet dat ik van u houd. Jezus zei, hoed mijn schapen. En voor de 3e maal vroeg hij hem, Simon, zoon van Johannes, houd je van mij? Petrus werd verdrietig, omdat hij voor de 3e keer vroeg of hij van hem hield. Hij zei, Heer, u weet alles, u weet toch dat ik van u houd? Jezus zei, wijd mijn schapen. Werkelijk, ik verzeker je, toen je jong was, deed je zelf je gordel om en ging je waarheen je wilde. Maar wanneer je oud wordt, zal een ander je handen grijpen, je gordel omdoen en je brengen waar je naartoe wilt. We zingen lied 791 vers 4, 5 en 6.
Gemeente van onze Heer Jezus Christus, de opgestaande Heer. De tekst van vandaag is uit het Evangelie van Johannes, hoofdstuk 21, vers 17, waarin Petrus de Heer antwoordt op zijn vraag: hebt u me lief? Ja, Heer. Gij weet alles. Gij weet dat ik u lief heb. Het mooie van al die verhalen uit de Bijbel is dat we onszelf zo vaak daarin kunnen herkennen. Neem nu die persoon van Simon Petrus, de man van uiterste. In de Bijbel lezen we meerdere malen dat Petrus als haantje de voorste actief is. Maar daar staat er weer tegenover dat hij, toen het erop aankwam, dat hij tot 3 man toe Jezus heeft verloren. En natuurlijk zijn wij als mensen allemaal verschillend en we zullen het ook niet allemaal hebben meegemaakt. Maar misschien herkennen sommigen van ons dit beeld van Petrus heel goed. Omdat we het zelf ook wel eens hebben meegemaakt. Of anders in onze omgeving. Dat we iets meemaken waar we heel erg enthousiast van raken. Dat ons hart vol is van liefde die we ervaren en dat we dan op de wolken zweven van geluk. Gods liefde omringt ons, zodat we elke dag weer ervaren als een bijzonder geschenk van Hem. En ook in onze relatie met onze medemensen kan het zo zijn dat we in de 7e hemel zijn van geluk. Wie kent niet die momenten van geluk? Het besef dat je iemand lief hebt en je tot de ontdekking komt dat de liefde ook nog eens wordt beantwoord. Of dat moment van je belijdenis, dat je het gevoel had dat je het geloof ook wel bergen zou kunnen verzetten. Het zijn van die momenten die je net als Petrus het gevoel hebt dat je de hele wereld wel zou aankunnen. Dat je er ook alles voor over zou hebben om dat gevoel ook vast te houden. En als iemand op dat ogenblik zou vragen of je wel eens getwijfeld hebt aan de liefde van je man of je vrouw, dan zou je hem ook ongelovig hebben aangezien. Natuurlijk niet. En ook kun je niet voorstellen dat er dan mensen zijn die het geloof in God hebben verloren en ook de kerkelijke gemeenschap hebben verlaten. En toch, gemeente, het kan allemaal ons ook gebeuren. Misschien hebt u het zelf wel eens meegemaakt. Dat er eens van die donkere wolken aan de hemel zijn gekomen. Dat er ineens een onzichtbare muur is gekomen tussen God en jou. En dat je God vergeten bent dat Hij ineens zo ver weg is. Dat de liefde heeft plaatsgemaakt voor egoïsme en eigenbelang. En misschien heb je je toen op van die momenten wel jezelf wel eens afgevraagd. Hoe heeft het nu allemaal kunnen gebeuren? Petrus heeft dat allemaal ook meegemaakt. Op een dag is Jezus in zijn leven gekomen en heeft hem gevraagd om hem te volgen. En in Lucas lezen we dat ook die gebeurtenis werd gemarkeerd door een bijzondere visvangst. Dat Jezus toen al tegen hem had gezegd dat hij visser van mensen zou worden. Wat had Petrus allemaal niet meegemaakt? Denk maar eens aan het verhaal van de storm op het meer. Dat Jezus midden in de storm hen tegemoet kwam terwijl de discipelen tegen de storm in moesten vechten. En dat hij, Petrus, toen vol vertrouwen op de kracht van Jezus naar hem toe was gekomen. Maar dat hij toen ook weer door twijfel en angst werd overvallen en dreigde het kopje onder te gaan. En Petrus kennen we ook van een aantal getuigenissen. Was het niet Petrus die Jezus antwoordde op de vraag: wie zeggen jullie dan dat ik ben? Dat Petrus toen antwoordde: gij zijt de Christus, de Zoon van God. En dat Jezus hem toen antwoordde dat hij dat niet uit zichzelf heeft weten te zeggen, maar dat de Heilige Geest het hem heeft geopenbaard. Ja, Petrus krijgt dan van Jezus een nieuwe naam, Petra, de rots.
En ook als Jezus later nog eens zijn leerlingen vraagt, willen jullie ook maar niet weggaan? Dan is het weer Petrus die antwoordt. Naar wie zouden wij dan heen gaan, Heer? Gij hebt immers woorden van eeuwig leven. En we hebben geloofd dat gij de heilige van God zijt. Inderdaad, die Petrus die heeft veel hoogtepunten meegemaakt. Maar ook dieptepunten. Want toen het er echt op aankwam, toen zijn leven ook op het spel stond, toen heeft hij 3 keer gezegd, ik ken hem niet. In de Bijbel lezen we dat er staat dat hij daarna naar buiten ging en bitter weende. Petrus, de man van de actie, de man van spontaniteit, de man die vurig geloofde in Jezus als de lang verwachte Messias. Hij had gefaald. En als later Jezus aan het kruis is gestorven, toen zal Petrus ook wel gedacht hebben dat het allemaal voorbij was. En ook Petrus zal zich toen vertwijfeld hebben afgevraagd, wat is er nu allemaal gebeurd? Was Jezus dan toch niet die Messias? De evangelisten hebben ieder voor zich geprobeerd ook deze vraag te beantwoorden. En Johannes heeft als laatste zijn evangelie beschreven. Waarschijnlijk 50 tot 60 jaar na de dood en de opstanding van Christus. En zijn evangelie wijkt sterk af van al die andere evangeliën. Want Johannes ziet in Jezus de openbaring van God zelf in onze wereld. God is al vanaf de schepping zijn weggegaan met ons. En het evangelie van Johannes is geschreven nadat het allemaal al duidelijk is geworden. Wat pas na de dood en de opstanding en na de Heilige Geest het hen heeft duidelijk gemaakt welke unieke betekenis Jezus heeft gehad. In hem heeft hij zijn liefde aan ons allemaal geopenbaard. Hij heeft duidelijk willen maken wat het wil betekenen dat hier op aarde dat koninkrijk van God aanwezig is. En Johannes heeft daarvan iets ervaren van de liefde en hij wil het ons ook vertellen. En daarom begint dat evangelie van Johannes ook met die woorden, het woord is vlees geworden en het is onder de mensen komen wonen. God zelf is met zijn dienende liefde in onze wereld gekomen. In zijn Zoon, Jezus Christus. En ook de liefde, de beschrijvingen en de wonderen van tekens van Jezus komen steeds weer uit bij die liefde van Jezus voor mensen. Jezus zoekt de mens die dreigt verloren te gaan. In zijn optreden laat hij zien hoe het zal worden als dat koninkrijk van God op aarde is gekomen. En ook in het verhaal van vandaag staat opnieuw die liefde van Jezus centraal. In hoofdstuk 20 geeft Johannes een beschrijving van de opstanding van Christus. En zijn ontmoeting met Maria van Magdala. En ook in dit verhaal gaat het om de liefde van Jezus voor één mens. Vervolgens verschijnt hij 2 maal aan de discipelen. En daarna vertelt Johannes het verhaal dat we vanmorgen hebben gelezen. We weten niet eens wanneer het allemaal precies gebeurd is. En het lijkt alsof dat ook voor hem niet belangrijk is. In ieder geval lezen we dat een aantal discipelen terug zijn gegaan naar Galilea. Simon Petrus had weer het initiatief genomen. Hij wilde gaan vissen. Was het een teleurstelling? Hadden ze de moed verloren? Geloofden ze er niet meer in? We weten het niet eens zeker. Maar het lijkt er ook alsof ze nu zijn gaan twijfelen aan alles wat ze met Jezus hebben meegemaakt. Voor hen is de toekomst immers zo onzeker geworden. Wat moeten ze nu gaan doen met alles wat ze van Jezus hebben geleerd? Nee, ze zijn nu min of meer bij af.
En daarom zijn ze maar gaan vissen. En dan volgt dat verhaal over die bijzondere visvangers. Als ze de hele nacht al hebben gevist en nog niets hebben gevangen, staat dan ineens Jezus aan de oever. En ik vraag hem om wat vis. Op zich, het is een hele gewone vraag. Maar als ze moeten bekennen dat ze helemaal nog niets gevangen hebben, dan zegt Jezus hen om het net maar aan de andere kant uit te werpen. En vreemd genoeg doen zij als ervaren vissers dat ook nog. Ja, misschien is dat bij ons ook wel eens nodig. Dat we de zaak eens van een andere kant bekijken. Een andere manier durven te proberen. Als in ons leven sommige dingen dreigen vast te lopen, dan is het misschien ook zinvol om het op een andere manier eens te proberen. En als het net zo vol is dat het dreigt te scheuren, zegt Johannes aan Petrus, dat het Jezus toch nog wel moet zijn. En Petrus? In al zijn spontaniteit springt hij meteen weer in de zee. En hij zwemt naar Jezus toe. En als al even later ook de andere discipelen naar land zijn gekomen, dan zien ze daar al een kolenvuur met brood en met vis. Johannes wil ons daarbij vertellen dat het werk van Jezus ondanks alles gewoon doorgaat. Maar Jezus zegt wel dat zijn discipelen nog meer vis moeten halen, zodat ze met elkaar de maaltijd kunnen vieren. Dat werk van de discipelen, het is niet overbodig, maar het wordt toegevoegd aan het werk van Jezus. Ook in het teken van de maaltijd van brood en vis wil Johannes het ons wat vertellen. Dat die liefde van God voor mensen gewoon doorgaat. Agape, de maaltijd van de liefde. En het is de derde keer dat Jezus aan zijn discipelen verschijnt. En de eerste keer had hij hen de geest opgelegd. De tweede keer had hij hen toegestaan hem aan te raken om te laten zien dat hij het ook werkelijk was. En nu deelt hij met hen de maaltijd. Johannes heeft daarmee willen aangeven dat de gemeente van Christus nu weer is verenigd. Christus en de gemeente, ze horen bij elkaar. En dan volgt het gedeelte dat Petrus ook in ere hersteld wordt. Petrus had zijn spontaniteit en zijn enthousiasme opnieuw laten zien. Hij was direct in het water gesprongen. Had direct vis gehaald toen Jezus het hem vroeg. Nee, daar lag het bij Petrus niet aan. En Jezus? Wat doet Jezus vervolgens? Zegt hij tegen Petrus. Zo Petrus, nu moeten we samen maar eens een hartig woordje met elkaar spreken. Ja, zo zouden wij misschien gereageerd hebben. Maar Jezus, hij doet het anders. Hij vraagt 3 keer aan Petrus, Simon, zoon van Johannes. Heb je me waarlijk lief? Wij mensen, ja, wij kunnen soms onbarmhartig met elkaar omgaan. Maar Jezus, hij legt de nadruk op de vermaning. Maar een vermaning die ook is gebaseerd op de liefde. 3 keer had Petrus gezegd dat hij Jezus niet kende. 3 keer stelt Jezus nu aan Petrus de vraag of hij Jezus ook lief had. Nee, niet om hem te herinneren aan dat fatale moment van de verloochening. Maar wel om daarmee te onderstrepen hoe belangrijk die vraag voor Jezus was. Was Petrus nog steeds diezelfde persoon van die getuigenis over Jezus als de Zoon van God, de Messias? Was Petrus degene die straks de gemeente van Christus zou mogen leiden? En Petrus, hoe reageert hij dan? Nog net zo spontaan als in het verleden klonk nu opnieuw zijn getuigenis. Gij zijt de Christus,
Naar wie zouden we anders gaan? Nee, Petrus heeft het nu wel begrepen. Het is niet zijn getuigenis. Niet wat hij zegt. Wat hij doet is op het moment belangrijk. Nu gaat het vooral om de liefde van Christus. Die hij ook heeft mogen ervaren als een geschenk van God. Je overgeven aan die liefde omdat je weet dat je tegenover Christus ook met lege handen staat. Omdat je weet dat het alleen maar aankomt op die liefde van Christus. En daarom kan Petrus ook niets anders meer doen dan zeggen, Heer, u weet alles. U weet toch dat wel dat ik in u heb. Mijn liefde heeft alleen maar voldoende fundament als het wordt gedragen door uw liefde. Uw liefde is immers veel groter dan mijn liefde. En gemeente, zo is het ook bij ons. Ook ons geloof, het is immers een geschenk van God. En ook voor ons is dat een geloof van een zaak van vertrouwen. Niet je eigen kundigheid, hoe belangrijk dat ook is, maar vertrouwen. Vertrouwen op Gods nabijheid en op zijn liefde. Jezelf geborgen weten in die oneindige liefde van God. Weten dat wat er ook gebeurt, ja, God je zal nabij zijn. Omdat dat ook in zijn naam ligt besloten. Ik ben die ik ben. Ik zal er zijn voor jou. Petrus heeft het vast zo begrepen. Net als de dichter van Psalm 139. Ook deze dichter weet dat God er in zijn leven er is. In momenten van vreugde en in de momenten van verdriet. Omdat dat ook in zijn naam is besloten. Yahweh, ik ben er voor jou. Ik zal er altijd zijn om jou te omringen met mijn oneindige liefde. Die liefde van God is ons ook nog steeds nabij. Ook al vragen wij ons vertwijfeld af. Hoe heeft het allemaal in mijn leven kunnen gebeuren? Hoe kan het dat ik het idee heb dat God zo ver weg is? Dan mogen we weten dat God ons niet in de steek heeft gelaten. Dat hij ons nog steeds nabij is. Dat hij ons nieuw perspectief geeft. En ook dan nog steeds een toekomst geeft. Een toekomst waarin we ons omringd mogen weten door die oneindige liefde van God de Vader. Gemeente, dat vertrouwen, ja, dat vertrouwen hebben we allemaal nodig. Die zekerheid dat God ons nabij wil zijn met zijn liefde. En dat hij ons nooit, ja dan ook nooit loslaat, ook al laten wij hem los. Net als Petrus ons beroepen op die liefde van hem. Ik hoop dat we allen in ons leven telkens weer die liefde mogen ervaren. Amen.
Dan zingen we nu samen het lied 838, het eerste en het vierde vers. Oh? Nou, dat is even een foutje van mij dan. Ik heb het hier wel in mijn liturgie staan, maar dat geeft niks. Dan gaan we gewoon verder. En dan gaan we nu over tot de apostolische geloofsbelijdenis. En ik wil u vragen, voor zover dat kan, om daarbij te gaan staan. Ik geloof in God de Vader, de Almachtige, schepper van de hemel en de aarde. En in Jezus Christus, zijn enige geboren Zoon, onze Heer. Die ontvangen is van de Heilige Geest, geboren uit de maagd Maria. Die geleden heeft onder Pontius Pilatus, is gekruisigd, gestorven en begraven, nedergedaald ten helle. Ten derde dagen wederom opgestaan van de doden, opgevaren naar de hemel, zittend aan de rechterhand van God, de Almachtige Vader, van waar hij zal komen om te oordelen de levenden en de doden. Ik geloof in de Heilige Geest, ik geloof in heilige algemene christelijke kerk, de gemeenschap der heiligen, vergeving van de zonden, wederopstanding van het vlees en een eeuwig leven. Amen. Dan mag u weer gaan zitten. Dan gaan we nu over tot de dienst der gebeden. Na dankgebed en voorbeden is er een ogenblik van stilgebed en we besluiten onze gebeden met het samenbidden van het Onze Vader. Laten we bidden. Vader in de hemel, wat is het toch fijn dat u ons nabij wilt zijn in ons leven. Dat u er altijd bent met uw liefde, zoals u die hebt geopenbaard in Jezus Christus uw Zoon. Vader in de hemel, wat is het toch fijn dat wij ook in ons leven steeds weer mogen ervaren dat u een God bent die wil vergeven. Dat wat er in ons leven ook gebeurt, dat u het ons wilt vergeven. Geef, Heer, dat we net als Petrus zullen beseffen dat het inderdaad niet van onszelf afhangt, maar dat we allen worden gedragen door uw vergevende liefde. Vader in de hemel, aan het kruis heeft Jezus Christus zijn leven gegeven om ons met u te verzoenen. Wilt u ons daarom helpen om te leren dat we altijd zullen vertrouwen op die genade die u ons schenkt. Dankzij hem en niet vanwege onze verdiensten. Vader in de hemel, wij willen u dank zeggen voor alle zegeningen die wij telkens van u hebben ontvangen. De afgelopen week mochten we stilstaan bij alle gebeurtenissen uit de Tweede Wereldoorlog. En het is goed dat het leed van de oorlog van toen, maar ook van al die oorlogen van nu, niet willen vergeten. Want er zijn nog steeds zoveel plekken in de wereld waar mensen lijden onder de terreur van andere mensen. En het lijkt er soms op dat er aan dat alles geen einde zal komen. En wij begrijpen het niet, Heer. Want zo heeft u dat toch niet gewild. En daarom bidden we u, Heer, geef vrede, Heer. Geef vrede. Wij bidden nu voor al die mensen uit de gemeente die het moeilijk hebben. U kent ook ons beter dan wie dan ook. U kent ook het stille verdriet en onze verlangens naar geluk. En daarom bidden wij voor hen die ziek zijn. Voor alle mensen die eenzaam zijn. Heer, wilt u bij hen zijn en doen ervaren dat zij nooit echt alleen zijn. Maar dat u een God bent die er altijd is voor ieder van ons. Dat hebt u immers beloofd. Ik ben wie ik ben, ik zal er zijn.
Ik zal er zijn in de momenten van vreugde, maar juist ook in die momenten van verdriet. In stilte willen wij nu alles aan u voorleggen, Heer, wat ook ons persoonlijk bezighoudt. En we willen ons daarbij koesteren in uw liefdevolle nabijheid. Hoor en verhoor al onze gebeden, wanneer we die samenvatten met de woorden die Jezus Christus ons heeft geleerd. Onze Vader, die in de hemelen zijt, uw naam worden geheiligd, uw koninkrijk komen, uw wil geschieden, gelijk in de hemel als ook op aarde. Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons onze schulden, gelijk ook wij vergeven onze schuldenaren. En leid ons niet in verzoeking, maar verlos ons van de boze. Want van u is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid tot in eeuwigheid. Amen. Dan is er nu gelegenheid om u gaven te geven. En daarna zingen wij samen met elkaar als slotlied 885 het eerste en het 5e vers.
Wij mogen nu weer van hier gaan, ieder naar zijn eigen plekje in deze wereld, waar we mogen weten dat we iedere dag omringd worden door de liefde van God en gedragen door zijn zegen. De Heer zegene u en hij behoede u. De Heer doet zijn aangezicht over u lichten en zij u genadig. Ja, de Heer verheffen zijn aangezicht over u en geven aan u allen zijn vrede.